Roxy Dekker blijft de Nederlandse hitlijsten domineren met haar aanstekelijke track Sugar Daddy. De 19-jarige zangeres houdt stevig vast aan haar nummer 1 positie, waarmee ze haar succesvolle debuut bekroont. Ook deze week viert ze triomfen in de GFK Singles Top 100, waar ze haar eerste achtervolger Frenna Ruimschoots voor blijft. Frenna's Pretty Girls staat nog steeds stevig op de tweede plaats, terwijl Joost Klein op de derde positie blijft met Europapa. Opvallend is dat er weinig veranderingen zijn in de rest van de lijst ten opzichte van vorige week. Slechts één nieuwkomer heeft het weten te schoppen tot de top 10, namelijk de Ierse artiest Hozier. Zijn nummer To Sweet tijd van de 14e naar de 9e plaats, waarmee hij indruk maakt op het Nederlandse publiek. Een andere opmerkelijke toevoeging aan de lijst is Dua Lipa Silouche, die binnenkomt op de 38e plek. Interessant genoeg staat ze slechts één plaats achter haar andere hit Houdini. Terwijl Roxy Dekker blijft schitteren aan de top van de hitlijsten... zijn er ook enkele andere opkomende artiesten die zich laten gelden. Artemis klimt naar de vierde positie met zijn catchy trackie Like The Way You Kiss Me... terwijl Cyril Stumblin in standvastig blijft op de vijfde plaats. Ook Beyoncé's Texas, Holt EM en Benson Bonus Beautiful Things handhaven hun posities in de top 10... hoewel er sprake is van enige verschuivingen. Kortom, het Nederlandse muzieklandschap blijft bruisen met talent en diversiteit waarbij zowel gevestigde namen als opkomende artiesten hun stempel drukken op de hitlijsten. En terwijl Roxy Dekker nog even kan genieten van haar triomf met Sugar Daddy, staat de deur wijd open voor nieuwe verrassingen en successen in de weken die komen gaan.